Vincent Everts, Trend Watcher. I'm going to show you my container with about 60 miners inside under oil, which are cooled by oil, and the heating is going to be used for the greenery to create tomatoes. It's 100% or 95% efficient mining solution for cryptocurrency, and it's a really great engineering solution. So take a look at it, it's quite unique. The rest is unfortunately this week in Dutch. Oké, volgende week donderdag zou de behandeling zijn van de rechtszaak dat ik met handen aan mijn mobiele telefoon de Tesla niet bestuurde, want die reed zelf. Helaas gaat die rechtszaak niet door. Ik had cameraploegen, ik had allerlei mensen, er kwamen 100 mensen zouden komen opdagen, maar ja, de rechtbank heeft allerlei problemen daarmee en nu wordt het uitgesteld. Nou ja, kijk maar even met het gesprek wat ik met Axel had, mijn juridisch adviseur. Ik heb ook een leuke proefrit met de Jaguar I-PACE. En dat heb ik met een vrouwelijke coureur. Zit ik daarin en we praten over alles. Het uiterlijk, het innerlijk, hoe dat ding rijdt, hoe het voelt, hoe efficiency is. Want hij is niet zo efficient. En hij heeft ook één channel lader. En dat betekent dat je er wel 20 uur over doet aan een gewone laadpaal om op te laden. Maar in ieder geval alle voor- en nadelen zitten in die uitgebreide testrit. Dus dat is wel inderdaad leuk. Met mijn Tesla had ik een probleem. Ik had hem uitgeleend aan een groep mensen. Ik gaf ze gewoon mijn username en paswoord. Waardoor ze gewoon geen sleutel nodig hadden. Maar op een gegeven moment ging de computer plat in de Tesla. En die moest ik rebooten. Maar ik stond er buiten. Ik kon er niet meer in. De app werkte niet meer. Ik heb dat ding bijna allemaal uit elkaar geschroefd. Nou, hoe dat ging is uitermate interessant te kijken. En hoe ik het uiteindelijk heb opgelost ook. En het eindigde met topservice van Tesla. Dus dat was inderdaad interessant. En ik heb met Rianne de Leeuw gesproken van BNR Nieuwsradio. Die heeft geweldige podcasten. Ze hebben gewoon al 600.000 luisteraars per maand. Om dat te vergelijken 500.000 per week. Dus dat wordt al bijna een kwart. Het gaat hartstikke goed. En ze hebben ook al gewoon honderdduizenden euro's aan omzet. En die zijn gewoon eerder begonnen. En ik vind het ook heel leuk dat Rianne daar heel vroeg mee begonnen is. Vind ik heel knap hoe ze dat opgezet hebben. Dus, en dan heb ik nog een ICO die wil vechten tegen fake news. Die wil met een grote hoeveelheid mensen, wil die op een gegeven moment nieuws gaan beoordelen, daar beloningen aan koppelen. En dat is Yabby. Y-A-B-B-Y. Nou, de week is weer begonnen. Ik hoop dat jullie het ook een beetje naar je zin hebben. We hebben genoten van de regen hier in Nederland. En ja, dus leuke video's. Kijk erbij wat je interessant vindt. En kan ik nog iets voor je doen? Dan hoor ik het wel. Groetjes.